De kwekerij ziet één in de week de volgeren in Drachten in een score. Doet de inbrekkers om het gebouw struinen wienen er 4 mensen ontwerp. De eigenaar van de kwekerij wennen in het huis bij de score en waat waskogen dat er mensen op zijn hiem wienen. Hij ging achter haar aan en waat bij die achtervolging delsketten. Nou, hier een skatwand op rond in het onderlichaam. En, die koel is wel in en uit gaan, dus dwars door het lichaam gaan, maar geen vitale delen rekken. En hij had dus een kans om als je eigen auto naar het ziekenhuis in Drachten te rijden en daar is hij ons zijn woningen behandelen. De politie is op zoek naar de 4 mensen die het inbrekken wonen. Er binnen geen beelden of signalementen van haar. De eigenaar van de kwekerij is aangehouden en ook de identiteit van 2 van zijn collega's is bekend. De 2 oren hier op foto's wil de politie ook graag jaren. Op het moment dat er inbrutsen waren, zitten 4 mensen in de kwekerij. Die willen de planten aan het verzorgen en aan het knippen. En die had dus met de schieterij niks te maken, maar wel met de wietkwekerij. En we willen heel graag weten wie dit binnen. De politie komt nou pas met de zaak naar boeten om te zeggen dat goede hoop hienen het zelfs oplossen te kunnen, zonder dat de mensen in het drugscircuit dat trouw hienen. Nou de zaak verst dringt, wordt de help van het Sjoegen vregen.